zou willen meegeven aan degene die ook de overstap willen maken, om echt te kijken naar wat bij je past. Daar is dus hulp voor vanuit het leerwerkloket, maar ook je gevoel daarin te volgen en gewoon te doen. Zet die stap. Ja, een stap zetten in je carrière hoeft niet altijd een hele verandering te zijn. Je kan ook iets toevoegen aan je huidige carrière. De bewindvoering begon te kriebelen nadat ik kwam in gesprek met Ilse. Ik kwam erachter dat zij vanuit haar baan in de gehandicaptenzorg bewindvoering ernaast ging doen. En dat vond ik wel, ja, toen begon het bij mij echt te borrelen van, oh wacht, dit kan dus ook. Eerst het gesprek met Ilse. Zij werkt bij het leerwerkloket. Ze gaf aan, ja, we hebben op IJver onderdeel van het leerwerkloket. En daar zou je jouw plannen neer kunnen leggen. En om te kijken van, nou, kan dat dan vanuit daar gefinancierd worden? Ik ben nu bezig met de cursus bewindvoering. Het is echt een aanvulling op wat ik ga doen. Dus ik heb echt het gevoel, als ik deze cursus heb afgerond, dan kan ik goed aan de slag. Ik heb 20 jaar bij de ING gewerkt. Ik heb ongeveer 4 jaar geleden de overstap gemaakt van de bank naar de gehandicaptenzorg. Ik vind dit een hele mooie, sterke combi, waardoor ik een goede bewindvoerder kan worden. Ja.